Het is 50-jaar jubileum en daarom gaan we in het eerste voetbal. En 50 mensen die een halve meisje en dan gaan voetbal en zullen we zien wat het resultaat wordt. We hebben heel erg zin in en we hebben nog 3 keer op rij verlend, dus de matje wordt weer eens worden. Wij gaan natuurlijk gewoon winnen, dus... We doen het uiterste best om te winnen. Ik denk 4-0 voor u. Ze hebben er al wel zin in, zetten ze in. Ben je bang voor die grote man? Nee, wij zijn nergens bang. Wij komen uit Friesland. We zijn bang. Wij komen uit Friesland. Wij zijn nergens bang. We zijn bang voor u. Ik hoop op een mooie 4-3 overwinning voor u. Dus Dan is toch weer goed sliepen. dan kan ik weer goed sliepen. Ja. Dan heb ik weer vertrouwen voor de wedstrijd van snel. Maar we moeten beginnen, ja. Ik heb de ondervoer erop al. Dus, Oké, jongens en meisjes, hij trapt af en dan gaan we beginnen. Dus proberen dat gele mannetje de bal om zijn oren te schieten. Oké, overspelen ook hè. Goed, zo. Daar hebben we wat aan die ballen. Vasthouden, vrij trap. Zo. Steeds waar hier vaar. Oh ja? Jazeker. Hé, maar dan maakt het bijna een goal hè? Ja, hij is net helemaal hè. Er loopt zoveel man rond, ik zie het amper. Jasper? Hey dames, hoe gaat het? Goed, ja. Ja? In de competitie of hier? Want altijd in de competitie is dat niet De competitie won net heel nog. Nee. Hoe gaat het met je draaien? Want wie pakt nou de bal dan? Nou, en dan hebben we de omstebeurt, die knalt uit. Omstebeurt. Ja, en we zijn in die hoeken, Mats gaat hier en ik hier. Nou, we staan achter! Nee, niet achter. Oh nee, we staan voor! Ja, Steeds ver. maar die goed heeft gebonden, dus de keepers net bij. Hey, wat zingt je hé? Oh, dat is zo mooi. Dennenboom? En waarom zingt ze dan ook Dennenboom? Nou, dat vind ik zo leuk, Weska. Ja, kun je het nog een keer doen? Oh, dennenboom, zijn uw takken wonderschoon. Ja, we wonen. Ja, we draaien. En is het hier maken nou? Ik heb net die maken, een PR-assist. Oh, dat is ook belangrijk natuurlijk. Wat is dit? Wat is het? Ja, nee, collectief falen. Maar hoe moet het dan met die grote jongens? Nou, ja, die is heel teleurgesteld wezen. Ja, want ze doen het ook net zo best in de competitie, hè? Nou, komt vast wel goed. Ja? Ja, vast wel. Maar wat ik eerlijk wezen, we binnen op kwaliteit klopt hier wat.